Sinds oktober zit de uit Nederland afkomstige Victoire Ingabire vast in een Rwandese gevangenis. Op verdenking van wapenleveranties aan Hutu-rebellen en haatzaaien. Voor het eerst sinds haar arrestatie mocht een Nederlandse filmploeg bij haar op bezoek. De gevangenis van de Rwandese hoofdstad Kigali vorige week. De Nederlandse ambassadeur Frans Makke begroet mevrouw Ingabire in haar cel. Normaal krijgt hij geen toegang hiervoor, dit is een uitzondering. Bij hem zijn jongeren van een Rotterdamse mensenrechtenorganisatie. En hier zit u dan? Ja, hier zit ik. Voel je je veilig hier? Veilig? Nee, zolang ik ben in de handen van de rechter, ik denk dat ze kon helemaal niks doen. Dat daar nemen ze de verantwoordelijkheid. Maar veilig, bijvoorbeeld zie je de grassen zijn hier maar donker geverfd. Waarom is dat? Ja, dat ik gewoon niet naar buiten kijken of mensen naar mij kijken. Dus dat betekent hier dat moet de lampen aan. Als er geen stroom is, dan zit ik even van de donkere hier daar. Victoire Ingabire is een van de meest besproken oppositieleden van Rwanda. Ze spreekt Nederlands, want ze woonde hier 16 jaar. In Rwanda heeft ze juridische bijstand. Maar ze heeft ook een Nederlandse advocaat, Jan Hofdijk. Dat is een dappere vrouw die nu in de gevangenis in Kigali zit en die 14 jaar in Nederland als geaccepteerd vluchteling heeft gewoond. En ze is weer teruggegaan? Ze is teruggegaan omdat zij het niet kon aanzien dat haar land uit elkaar getrokken werd door de huidige dictator Kagame. Kritiek heeft ze op president Paul Kagame, zelf een Tutsi. In 1994 wordt hij nog geroemd omdat hij een eind maakt aan de grootste volkerenmoord uit de Rwandese geschiedenis. Hutu en Tutsi-volken bestrijden elkaar. Er vallen honderdduizenden doden. Deze week is dit precies 16 jaar geleden. Ingabire, zelf een Hutu, reist vorig jaar terug naar Rwanda. Namens de oppositie wil ze presidentkandidaat zijn. Ze houdt een kritische toespraak bij een monument voor de slachtoffers van toen. Na haar toespraak wordt Ingabire gearresteerd en naar de gevangenis gebracht. She stands accused of crimes. And like what? Several crimes. Like what? Crimes that links her to terrorist groups like FDLR. Crimes that link her to sectarianism. Waar wordt ze van verdacht? Oh, verzin het maar en ze wordt ervan verdacht. De laatste verdenkingen die opgegooid zijn door de officier van justitie is dat zij rebellen in Oost-Congo geholpen zou hebben met geld. Maar dat is allemaal verzinnerij. Ze maken de aanklachten zelf uiteraard, maar het bewijs maken ze er ook bij. U wordt ervan beschuldigd dat u de gevluchte soldaten in Congo heeft gesteund, financieel. Klopt dat? Nee, ze hebben geen, dat heeft me verbaasd, dat hebben dat gezegd, maar in mijn dossier staat helemaal niks. When we filed our case, we almost had given up. We thought the Dutch were not going to cooperate with us. But we understand now that some documents of incredible evidential value were obtained from her house. Het Nederlandse OM bevestigt dat ze op verzoek van Rwanda huiszoeking heeft verricht in het huis van Ingabire in Nederland. Documenten en een computer zijn in beslag genomen. Er is nog niets naar Rwanda gestuurd. De rechter moet hierover nog een besluit nemen. Ik ga daar echt niet heen, naar Kigali. Waarom niet? Dat wordt mij ontraden door Amnesty. Want u loopt risico daar? Absoluut. Ik word daar niet erg gemogen. En nou ja, ze hebben een collega van mij uit Amerika hebben ze al vorig jaar 3 weken in de cel gegooid. Het is een dictatoriaal regime met perfide trekjes. Enig idee hoe lang u hier nog zit? Nee, de procureur heeft gevraagd dat ik blijf gewoon de rest van mijn leven. De rest van je leven? Ja. Hoe lang zit zij nog in die cel daar?
Ik denk dat het afhangt van de steun die Kagame heeft van de westerse wereld. Als nu de westerse wereld eindelijk eens ziet dat Kagame gewoon iemand is die in Den Haag thuis hoort. Om zich te verantwoorden voor bombardementen op vluchtelingenkampen, uitmoorden van zijn tegenstanders. Maar dan ook echt met vrouwen en kinderen tegelijk. Daar zijn rapporten door de VN over geschreven, dus wat moet ik nog zeggen? Hij hoort hier gewoon in Den Haag thuis. En Victoire daar. Oké, andere dingen. Daar. Groetjes aan de mensen in Nederland, hè? Ja.